Hoe het gaat? Ja. Best. Heerlijk. Een beetje fris waar, maar het fietst lekker. Hoe laat ben je van de mooie start? Zo'n oorlog ook. Waar kom je hem zelf bij? Oorspronkelijk het Snits, maar ik ben hier nu in de Betuwe. Elke jaar weer waarom van de Elfstedentocht? Nee, het is wel 15 jaar in voor het laatst. En nu ben ik in fietsen. Het is wel leuk en al die, wat ik mooi is, die fanfares langs de dik. En elk dorp is haast wel een fanfare. En dat is mooi om, ja, vind ik leuk. Dit wordt al een mutrieden de 29e keer. Je begint er een keer als je wat jonger bent en dan let ben ik er wel mee begonnen. Dus ik had in 2 series in. En ja, het is de uitdaging die het hem docht en de sfeer die het ook docht. In de gezelligheid onderwijs. Ja, en dan, als je dan thuis komt, dan denk je, ja, we gaan er toch wel in dit keer. Wat dat is een onhoop. Maar als het van bij al. 4 uur. Dan maak je weer de route klaar. En dat is voor de fietsers. 30.000 fietsers. Dat is dus een jongen gekken en 50 pionnen en lint. Dat is een veiligste dag om in te kennen. Nou, maar wat even een gewetensvraagje stellen, want het is hier het Pinkster, de Pinksterfeest niet in Kleester. Ja. Hoe groot is die keuze? Ja, ik had de keuze maken toch jarenlang ertussen toch met gezin en de band altijd naar je Pinksterfeest te gaan. Maar op een gegeven moment waren de band wat ouder. Ja, en dan gingen ze hun eigen wij. Ja, en toen ben ik maar weer begonnen te fietsen. Ik ben ook graag 21 geworden. Dus ik ben nu in mijn 22ste om samen te zeggen. Ze komen binnen via de Holdrik, Jousterdik. Daar pikken we ze op, mijn borden en pijlen en we laten ze wel los op bij de Stritwij. Hoe laat ben de eerste fietsers hier dan? Nou, die zitten van de morgen om 20 uur zo'n ongeveer. En ja, de stempelpas gaat om 8 uur hier. Wat zei ze hem dan? Ja, neem maar een beetje koffie en een stukje appelgebak, maar je komt er net erop. Wij hadden hier controle hier, dus net eerder dan 8 uur, heel simpel. Wij wachten op mijn schoondochter en haar vriendin. Hoe vaak has al meiden met de Elfstedentocht? Dit is de eerste keer. En ze komt uit Amsterdam. Hoe heet het? Dus heel spannend al hier. Het is heel spannend, ja. Maar ik vind het heel leuk voor hun. Hoe belangrijk is het met zo'n Elfstedentocht dat er mensen aan de kant zitten die je helpen met van alles en nou wat? Ik denk dat het heel belangrijk is. Tenminste, als het voor de eerste keer dus. Dat is wel stimulans. Ja. Het is een toertocht. Dus zij mij net het fietsen, simpel zat. Zij hoeft geen eigen team te maken van ik word steeds hudder. Nee, het is een toertocht. De gemiddelde snelheid is op papier 24 km per uur. Ik ga hem reetrieden en ik mij zeggen dat ik in het gelukkige bezit ben van het brevet. En dat kan ik elke niet aanhoren, want dat is echt weer een prachtige sfeer om dat mee te maken. Wist dat nooit tevreden? Ja, zeker. Goed, mooi waar. Net de heat, het rijdt net. Ja, al je wel aardig goed gemutst, stukje muziek erbij. Geweldig. Ach, het is echt maar een getal, hè? 30 keer. Ja, dus bij leven mij is dat dus echt hartstikke mooi, hè? Ja, dat is al 30 keer mij fietst ha. En ik ben dan met Harry Meij, dan voor mij de 4e keer. En ik heb enkel maar respect voor mensen die al zoveel dagen met het rennen, het fietsen en dan eigenlijk het schaatsen. Ik denk dat ik daar geen geluk meer in krijg om het ooit nog eens een keer te kennen schaatsen. Maar ik mocht met mij, ik ben Joet 31 hier getrouwd. Mijn vrouw zit in Vinkleerse Bos en ik mocht met Harry Meij te fietsen. Ik ben goede kunde van Harry en Ninus, dus het is geweldig deze dag.